bushouders aangesloten bij de PLO. Die waren voor vanochtend uitgenodigd voor een bijeenkomst waar de meeste bushouders dachten dat zij uitbetaald zouden worden, want er is wederom een aantal maanden dat uitbetaald moet worden. Bleek al heel gauw dat in feite de bushouders voor niemendal daar zijn geweest, want in feite is hun voorgehouden dat de gelden vanaf 3 januari reeds is gestort, maar de PLO-autoriteit of de PLO-voorzitter moet nog nagaan waar het probleem ligt, dat het geld nog steeds niet op de rekening is van de PLO. En dat heeft voor de nodige kwaadbloed gezorgd bij de bushouders. De voorzitter, tevens bushouder, Suraj Sahadeulal, die was er ook persoonlijk aanwezig en hij vertelt aan TBN Prime Alert wat in feite de bushouders daar allemaal gehoord hebben en meegemaakt hebben. Een paar bushouders mij vanmorgen hadden gebeld. Mensen van de PLO die hadden mij zelf niet gebeld. En ze hebben mij gezegd van er is een bijeenroeping bij PLO kantoor. En dus ze hadden mij dan ook verwacht als bushouders. Die bushouders hebben mij gezegd van Sahadeulal, jij moet ook komen. Want jullie weten, de PLO-voorzitter, hij praat alleen maar regeringstaal. En met hem is er iets bewerkstelligen heel moeilijk. En dat waren die concrete eigenlijk argumenten wat bushouders mij hebben gezegd. En ze hebben me gezegd van kom alsjeblieft daar ook jouw zegje laten. Omdat je ook je zegje kan doen. En toen heb ik dan een van die lid van de PLO gebeld. En ik heb hem gevraagd van hey, hoe is het? Hebben jullie wat gepland voor vandaag? En toen zei hij van ja, er is een bijeenkomst om 10 uur. En toen heb ik hem gevraagd van kijk, ik ga langslopen. Ik mag toch komen? En toen zei hij van ja, is goed, je bent bushouder, je mag zeker langslopen. Oké, ik ben daar gegaan samen met mijn penningmeester van mijn bestuur. En daar aangekomen, er waren bushouders, ja, een groep die begon mij te zeggen van ja, we hadden gedacht dat er een betaling is. Er is ongezegd dat mensen ons vandaag gaan uitbetalen. En ze zijn met hun beschikking daar gekomen en uiteindelijk hebben ze vernomen dat er geen uitbetaling is, maar er is gewoon een vergadering. En zij begon mij bij te klagen van ja, zo zijn zij gebeld geworden, dat ze hun geld daar moeten komen ontvangen. Oké, ik heb gezegd van oké, is goed, dat is maar een klein probleempje. Maar hier is er eigenlijk een bijeenkomst met betrekking tot de problemen in de sector. Oké, er was een media daar en de ondervoorzitter die heeft in zijn eentje een zegje gedaan. En daarna begon de ontevredenheid echt te heersen en bushouders begonnen te zeggen van ja, waarvoor zijn we eigenlijk hier gekomen? Wat is de bedoeling eigenlijk ervan? En toen begon de ondervoorzitter zijn zegje te doen. Hij begon te zeggen van ja, heren, 3 januari is een subsidiegelden gestort. Maar hij weet niet waar dat geld vastzit. En de voorzitter van de PLO is bezig met de minister van OWTC te checken. En kijk meneer Ganesh, die bushouders, ze zijn geen geschoolde jongens meerderheid, maar ze zijn jongens van de praktijk en ze zijn geen domme jongens. Ja, laten ze de bushouders niet zo een laffe behandeling geven en denkende dat die jongens niet weten. En toen begon die bushouders te zeggen van wat gebeurt er met deze ondervoorzitter? Waarover praat hij eigenlijk? Toch? En hij heeft zijn zegje gedaan. Hij zegt van we gaan kijken om dat geld zo spoedig mogelijk te laten storten, dat die uitbetaling kan plaatsvinden. En letten we over tariefsverhoging, de problemen met betrekking tot die vergunning, verlenging, overdracht, over die dingen is er niet gesproken. En toen heb ik daar dan mijn ook zegje willen doen en begon een van die lopers van de PLO-voorzitter, hij begon tekeer te gaan tegen mij en te zeggen van ja, Sahadeulal, jij gaat hier niet praten, ja, want je bent je populariteit hier komen zoeken. Alhoewel, dat is iets toch niet zinnig. We zijn als bushouders daar gekomen en ik had ze gezegd, en ik had die ene lid van de PLO ook gezegd, kijk, we gaan komen daar, we gaan komen praten over de problemen die er zijn, laten we gezamenlijk een oplossing gaan zoeken. En die man begon tekeer te gaan. En natuurlijk, als je tegen mij tekeer gaat, dan ga ik ook tekeer. En ik heb die man hardhandig, ja, daar terstond heb ik die man krachtig van repliek gediend. Oké, hij is tot rust gekomen, maar een van mijn bestuursleden die is wel een beetje in de fout gegaan. Hij begon uit te schelden en dat ding is een beetje in een heftige woordenwisseling en een beetje ook misgelopen in wat
ja, een beetje een soort gevecht, niet echt een gevecht, maar Johari Trishul. En dat is niet goed en kijk, dat is niet netjes, dat was ook niet onze bedoeling, omdat wij daarvoor zijn daar geweest. Ja, het is niet netjes, het is niet correct. Ja, en ik zeg ook bij deze dat het niet correct is naar de organisatie toe en naar de gemeenschap toe. Ja, dus, maar oké, dat is gebeurd en ook onze eigenlijk, ja. Het is eigenlijk helemaal niet goed wat er eigenlijk zich plaats heeft gevonden, dat men zich zo is gaan misdragen. Ja? Maar het probleem is bij deze meneer is, wat de bedoeling eigenlijk van de PLO daar was vandaag, en de voorzitter die was zelf ook niet aanwezig. Elke keer hebben ze hetzelfde verhaal. Als ze zien van dat dit ding begint echt te heersen, dan gaan ze zeggen van heren, dat geld gaat gestort worden. En we hebben over die verhoging gesproken en over die problemen is er ook gesproken om zo die jongens te sussen. En ik wist dat er daarover gesproken zou worden. Want ze hebben ook gehoord dat ik een van de komende weken een vergadering ga uitschrijven. En elke keer willen ze een stap voor mij zijn. Hè, met de bedoeling dat mijn vergadering niet druk bezocht moet zijn. Om zodoende willen ze dan die bezorgers vandaag instrueren. Maar dat ding van hun vandaag is een fiasco geworden. Omdat ik daar ook aanwezig was. En dat was hun verhaal. Ze hadden eigenlijk geen verhaal nadat ze ons gezien hadden. Want de ondervoorzitter die wist maar niet waarover hij moest praten. Want hij had geen concrete boodschap. Als dat geld gestort is, dan op hoeveel rekeningen wordt dat geld gestort, dat je me nu met zo'n verhaal gaat komen dat de voorzitter moet checken van waar dat geld vastzit. Is toch een onlogische denken wat je daar hebt gepresenteerd. En wat ik nu hiermee constateer, meneer Genis, de PLO is niet voor die bushouders. De PLO is tegen de bushouders. Niet iedereen van de PLO. Er zijn een paar mensen van de PLO die ook menens zijn, maar ze zijn niet in die bevoegde positie om hun werk te kunnen uitvoeren. Er zijn een paar mensen van de PLO die daar bewust zaken tegen de bushouders doordrukken. En dat is geen goede zaak, meneer Genis. Het moet niet zo zijn, omdat jij die 66.000 SRD krijgt van de regering, dan ga je met die 66.000 SRD de complete sector bedanderen. En men zegt het ook, hè. We hebben ook contacten bij de regering. En men zegt van, if we rokken naar Sahadeulal, gaat het ons 100 gulden kosten. Maar if we rokken naar PLO, dan gaat het ons maar 25 gulden kosten. En dat betekent, als je met Sahadeulal gaat werken, met zijn organisatie, dan moet de complete sector, hun ondergewaardeerde positie moet verbeterd worden. Subsidie moet op tijd gestort worden. TWK-uitbetaling van de subsidie moet ook plaatsvinden. Er moet ook een verhoging komen op de subsidie. En de problemen met betrekking tot die vergunningoverdracht, verlenging, moet binnen 1 dag plaatsvinden. Illegale bussen, die moet man dan ook per direct bij wet aanpakken. Dus bij mij ga je de sector niet kunnen bedonderen als je met mij gaat werken. Maar als je met de PLO gaat werken, dan kan je voor heel wat goedkoop centjes de complete sector leiden naar de afgrond. En dat is nu het geval. En vele van de mensen van de PLO die werken daarmee goed mee dat wij vandaag de dag in zo'n achtergestelde positie zijn. En ik neem de regering ook kwalijk in deze. Het lijkt alsof wij dat we een stelletje grappenmakers hebben als beleidsmakers hier in het land. Je ziet dat een compleet sector de afgrond wordt geleid, maar je wilt maar niet ingrijpen. Wat voor rol is dan nu in deze als overheid dat je beleid moet maken, dat je faciliterend en stimulerend moet optreden? Dat hebben wij niet, meneer Genis, en daarvoor koesteren wij. Dat is ons bezorgdheid. Ja, maar de PLO, een paar mensen vandaar, die werkt dat ding goed tegen. En vandaag is dat ding helemaal overduidelijk naar voren gekomen. Dat hoe zij die bushouders hadden willen misleiden. En lukt het maar niet, dan gaan ze met allerlei krachttermen ook willen komen om de gehele proces te verstoren. En dat het werk eigenlijk niet gedaan kan worden. Niet iedereen van de PLO, maar er zijn een paar mensen die elke keer het proces verstoren. Ja, en dat kan niet zo gaan doorgaan, meneer Genis. En daarom, ik wil bij deze via uw programma de bushouders informeren dat het is dezezelfde PLO als organisatie die ons naar de afgrond leidt. En dit ding moet ophouden, meneer Genis. We moeten in deze, wij zijn er als organisatie en ik ga binnenkort een vergadering uitschrijven
En die bushouders moeten massaal komen opdagen. Want we leiden verlies SRD 1,85 een bustarief in Groot Paramaribo. 50 SRD als je een bus hebt gevuld. 50 SRD een rit alleen maar gaan. Als je heen en terug gaat is het ongeveer 70, 80 SRD. Daarin als je 30, 40 SRD benzine moet tanken. Hoeveel blijft over? Hoeveel verdien je per dag? Hoeveel US verdienen we per dag? Is iets van dichtbij de 15 tot 20 US. Dat is toch niet lonend in deze als ondernemer. Wat ben je, een ondernemer of zijn we bedelaar? En de PLO werkt in deze goed mee. En let wel, mijn concreet eisen zijn, de problemen in de sector moeten opgelost zijn. Met betrekking tot de financiële positie en ook de problemen met betrekking tot de vergunningen en de illegaliteit. Vanmorgen ook kwam ik naar de stad, een van die controleurs van die OWTC. Hij was bezig te pad van Wanica. Hè? En ik heb hem gevraagd van, ik begin gewoon bestaande bussencontroleur. Ik heb hem gezegd van, what about die illegale bussen daar die wij hebben te Lelydorp? Weet u wat hij mij zegt? Same shitap straat na dat meteki. Dat is een antwoord van een OWTC-controleur, hoofdcontroleur van OWTC. Zo praat die man. En dan heeft hij een tandenstoker in zijn mond. Ja? Dan weet men ook over wie ik het heb. En zo kan je toch niet werken, meneer Ganes. En daarom, dat is mijn bezorgdheid. En bushouders moeten weten wat men in deze bezig is om met ons allemaal te doen. En het kan niet zo meer verder gaan. Dus de bushouders, de heer Sadeolang, zijn vandaag ontevreden weggegaan vanuit PLO-terrein. Helemaal, meneer Ganes. Dus er is niets... Er is niets concreet besproken. Men weet ook niet hoeveel maanden geld gestort gaat worden. We moeten nu eigenlijk van 6 maanden ontvangen, maar ze praten daar iets van 3 maanden. Toch? En over die verhoging en andere zaken is er ook niets gesproken. Iedereen was ontevreden daar. Toch? Want men zei ook van, we zijn zomaar naar hier toe bijeen gaan roepen. En er is niks concreet dat er ons gepresenteerd is wat we eigenlijk gaan doen. Als je me zegt van dat geld niet gestort is, wat moeten wij nu doen? Wij moeten nu toch landelijk gaan lamleggen, maar omdat je 66.000 SRD krijgt van de overheid, wil jij als organisatie niet tegen diezelfde regering die jou 66.000 SRD geeft, gaan zeggen van we gaan landelijk lamleggen. Dat is jouw probleem. En hier aan de andere kant mogen honderden gezinnen, duizenden bushouders, vergunninghouders, die mogen maar bekijken. Jij denkt alleen maar naar jouw eigen 66.000 SRD. En daarvoor kan je niet concreet zeggen van heren, we gaan zo een dag lam leggen, want de problemen van ons is al te veel en we willen nu concrete oplossingen. Dat kan je niet doen als organisatie. En als ik deze dingen ga aankaarten, dan gaat u mij zeggen van Sahadeulal is niet goed bezig. Wel, wie is nu vandaag de dag, wie heeft vandaag de dag bewezen dat ze tegen die bushouders zijn? Is het Sahadeulal en zijn organisatie of is het jullie, de PLO als organisatie van de bushouders, die vandaag wederom bewezen heeft om misleidende informatie te doorgeven en uiteindelijk is dat ding geëscaleerd? Toch? Iedereen was daar ontevreden. Het is duidelijk vandaag. En men moet weten nu wie is en waarvoor men eigenlijk in deze werkt. En wie eigenlijk wel in het belang van de bushouders denkt en wie niet in het belang van de bushouders denkt. Dus die ontevredenheid is erg groot. De ontevredenheid is erg groot, meneer Ganes. En deze organisatie, het enige met hun machtsmiddel wat ze hebben, die uitbetalen, daarmee proberen ze van alles te doen met die bushouders. Maar het gaat ophouden. En ik zie dat die bushouders gewoon nu willing zijn om landelijk dat ding te gaan lamleggen. Want die 1,85 meneer Ganes, het is niet genoeg. Die jongens komen niet uit. Ze hebben me vandaag ook gezegd van Sahadeo, doe een sangia verhogen. Wanneer kom uit, we kunnen onze bussen niet meer onderhouden. Kijk, ik ben ook een bushouder. Het is ook moeilijk voor mijzelf persoonlijk. Als ik alleen van de bus zou leven, dan was ik al lang failliet. Dus het is echt moeilijk voor een bushouder om nu te overleven. Maar de organisatie die doet maar niets ertegen. Elke keer wordt er gezegd van ja, we hebben die dingen besproken. Maar er komt geen oplossing. Dus dat betekent je werkt niet. En er zijn een paar mensen daar die als lopers fungeren, die compleet het proces verstoren. Je komt daar praten, je komt daar met elkaar praten, maar je schreeuwt daar als een ik weet niet wat, weet je. En dan verstoor je dat hele proces. En terwijl je dat ding middels een nette communicatie, gezamenlijke, dat de regering kan zien van dat de nood van de bushouders groot is, probeer je daar elkaar uit te spelen. En dat is wat ze vandaag hebben gedaan. En dat geeft dan, je bent niet voor die bushouders, maar tegen die bushouders. Want indien je voor die bushouders was, je bent nu gesprekspartner, had je dan vandaag de dag die 6 maanden geld laten storten. Er was die verhoging ook bewerkstelligd en die vergunning, overdrachtproblemen en verlengen was ook al lang opgelost. Maar die dingen, sinds jaar in jaar uit is het een probleem en je kan het maar niet oplossen.
oplossen. Daarbij is het probleem bij jullie toch als organisatie. En vandaag is het bewezen. En dat wil ik zeggen via de media. Dat de bushouders vandaag hebben zelf gezien wat de PLO als organisatie is. En wat ze hebben vandaag eigenlijk hun ware karakter wederom gepresenteerd. En het is overduidelijk voor de gemeenschap. Vlak voor de verkiezingen, dan ga je nog die jongens willen misleiden. Als wij die verhogingen voor mei niet gaan krijgen, meneer Ganes, dan is het 2020 afgelopen. Want mei is een verkiezing, oktober komt er een nieuwe regering en dan is november. Je gaat uitgenodigd worden, maar je gaat geen gesprekken kunnen voeren dat je het zaken kan bewerkstelligen. December is feestmaand, in 2020 al voorbij. Maar om die 66.000 probeer je alles eraan te doen om gewoon alles naar verdoemenis te leiden. Dat is dat heel ding. Om die 66.000 SRD kan je niet zeggen van kom laten we gezamenlijk landelijk lam leggen. Je roept daar bushouders bijeen om hen gewoon mis te leiden. Dat ze gewoon in die valse misleiding moeten leven en er wordt van niks werk gemaakt. Uiteindelijk wat gaan we krijgen? 3 maanden geld en dan zijn we weer 6, 7 maanden achter. Alleen bij de particuliere bussector heb je achterstaat van 7, 8, 9 maanden. Bij die andere sectoren heb je dat niet. Ja, iedereen werkt daar goed en op tijd, maar bij ons wel. Waarom? Het is die organisatie. En als je niet kan werken, ga weg van daar, geef dat ding aan iemand anders. Er zijn genoeg capabele mensen, ook daaromheen, die dat ding kan leiden. En die wel willen werken, maar ze krijgen ook de mogelijkheid niet om te werken. Kan toch niet zo, meneer Genis. En dit zijn een van de problemen waarbij hele grote sectoren in Suriname onbepaalde personen gewoon naar verdoemenis wordt geleid. Het moet eens een keer ophouden hier in Suriname en we moeten werken hoe wij moeten werken. We moeten het nationaal belang voorop stellen en geen privé enkel individueel belang dat je daarmee jezelf verrijkt, maar een complete gemeenschap die leidt eronder. Kan niet, man.